Hoi, leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video op ons YouTube kanaal. Ik heb weer een nieuwe doe-het-zelf voor jullie gevonden. En ja, ik ga je laten zien wat het is. En ik denk dat jullie het super makkelijk zelf ook kunnen maken. Dus kijk gezellig mee. Wat ik vandaag ga maken is een wandrek. Je ziet het ook heel vaak voorbij komen, maar dan is het van gaas. En dit keer ga ik het maken van houten stokjes. En ja, het is heel makkelijk, dus je kunt het zelf ook gewoon maken. Je hebt er een aantal dingen voor nodig. Verschillende kleuren spuitbussen. Je kan de stokjes in een kleur spuiten en de wasknijpers. Dus je hebt ook wasknijpers nodig. En met de wasknijpers ga je, zeg maar, kan je uiteindelijk foto's ophangen of leuke quotes of wat jij wil. Ja, je gaat het inspuiten, dus ik ga het buiten doen. Maar als je het binnen wilt doen, dan kan je het ook om plastic doen of iets, karton, wat jij wil. En je hebt een lijmpistool nodig. Dus je hebt houtstokjes nodig. Die even lang zijn, lijmpistool, verschillende kleuren spuitbussen. En handschoentjes heb ik ook, voor dat je handen niet vies worden. En iets van karton, krant of plastic waar je het op kan spuiten. Ik heb 8 stokjes. Het is belangrijk dat deze dezelfde lengte hebben, want dan kan je het mooi aan elkaar bevestigen en staat het ook veel mooier. Leg de stokjes neer zoals jij dat wilt. En bij elk aanrakingspunt, zeg maar, van een ander stokje ga je lijmen. Het is belangrijk dat je zowel boven als onder lijmt. En straks zie je de lijm helemaal niet meer, want dan ga je eroverheen spuiten met een spuitbus. Naar weer een nieuwe video op ons YouTube kanaal. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en vergeet niet te abonneren op ons YouTube kanaal en natuurlijk de duimpjes omhoog te doen. Doei doei!